Fawaka. Mi Namareofa. En dit is Spangtori. Vandaag kijken we naar de verschillende delen van ons hoofd. Ik noem de woorden op, zodat jij ze kan herhalen. Doe je met me mee? Vis ede. Ai. Ai olo. Tap ai wiwiri. Ai wiwiri. Mofo. Mofo buba. Sei fesi. Noso. Noso olo. Yesi. Kakumbe. Tanda. Tongo. Sla deze video op, zodat je hier altijd mee kan oefenen. Volgende keer zie ik je graag weer terug bij Spangtori en Tamboom.